Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 13 oktober. Afgelopen nacht zijn op de N59 bij Nieuwerkerk 2 mensen om het leven gekomen bij een frontale botsing. Een 25-jarige vrouw uit Middelharnis overleed ter plekke. Een 22-jarige man uit Nieuwerkerk werd met spoed naar het ziekenhuis gebracht, maar is daar overleden. De politie onderzoekt hoe het ongeluk heeft kunnen gebeuren. Hoofdplaat stond 4 dagen lang in het teken van de viering van 80 jaar bevrijding. Vanochtend liepen zo'n 100 deelnemers verschillende afstanden bij een hardloopwedstrijd door het dorp. De 14-jarige Rohan uit Hoofdplaat was een van de winnaars. Dat is natuurlijk wel mooi, ja, omdat er ook mensen gewoon hier hebben gevochten en dat ik dan ook gewoon hier kan winnen, wat hun ook deden. Hoofdplaat lag echt in de vuurlinie tijdens de bevrijding. En ja, wij hebben als oudere generatie het doel toch om dat door te geven naar de jeugd. Om dat meteen te doen konden de kinderen tijdens een speurtocht zoeken naar afbeeldingen van poppies, papieren klaprozen. Daar beneden! Dus je hebt er al heel veel gevonden? 2. We hebben nog 2 gevonden. Daar eentje beneden op die en hier nog eentje beneden. Het uiteindelijke doel is om op een speelse manier proberen toch een klein beetje geschiedenis bij te brengen. De viering gaat nog even door. In het dorp zijn vandaag nog legervoertuigen te zien en er is muziek in de dorpstent. 7 jaar was hij voorzitter van de landelijke beroepsvereniging Statenlid Nu, het Zeeuwse SGP-statenlid Harold van de Velde. Als voorzitter maakte hij zich onder meer sterk voor een betere beloning van het statenwerk. Het salaris ging van 900 naar 1300 euro netto per maand. En ook dat is nog geen vetpot. Iemand heeft het ooit wel eens omgerekend, het is nog minder per uur dan iemand die vakken vult. Maar het belangrijkste is dat iedereen volksvertegenwoordiger kan zijn. En niet alleen maar de senioren, de pensionado's. Maar dat iedereen 1 dag in de week sowieso het werk op moet zeggen. En daarvoor in de plaats wel een reële vergoeding kan krijgen. Ook zette de beroepsvereniging onder leiding van Van der Velde een opleidingssysteem op voor nieuwe statenleden. De vereniging heeft ook een buddy-netwerk opgezet. Dat zijn oud-statenleden die een nieuw statenlid uit een andere provincie en van een andere partij in de benen helpen. Specifiek, hoe voer je nu dat ambt uit? Hoe ben je zo goed mogelijk politiek effectief? En we hebben gezien dat daar ontzettend veel behoefte aan is. Zo'n 100 statenleden door het hele land doen daar aan mee. Dus dat is ongelooflijk mooi om te zien. Dan kan ik me voorstellen dat het toch wel jammer is dat u ermee op gaat houden als voorzitter van die belangenvereniging. Ja, na 7 jaar is het ook wel weer goed geweest. Het heeft heel veel van mijn vrije tijd gekost. Maar het is ook dankbaar werk om te zien dat het zoveel statenleden weer heeft geholpen in die 12 provincies. Goedemorgen. Mogen we binnenkomen? Ja, natuurlijk. Jullie zijn welkom. Kijk, zal ik me voorstellen. Goedendag. Ik ben Piet van Nieuwaarden. Ruben Leijsen. Wat leuk dat ik mee mag. Bestuurders van zorgorganisatie Ammerijn lopen de komende tijd mee in de thuiszorg. Ze willen zo met eigen ogen zien hoe het werk er in de praktijk aan toe gaat. We moeten steeds meer zorg leveren met steeds minder mensen. Ja, en dat gaat natuurlijk knellen. En dat is wel de uitdaging waar we voor staan bij Ammerijn. Nou, de werkdruk wordt hoger natuurlijk. Je hebt wat langere routes en minder tijd voor de mensen. Terwijl ja, die verdienen dat wel en die hebben het echt wel nodig. Nou, ik denk dat zo'n meeloopdag heel erg helpt om de keuzes die we moeten maken, het beleid wat we maken, discussies die we hebben, om die ook echt goed te kunnen voelen van ja, waar gaat het nou echt over? Ook cliënten merken het tekort. Piet van Iwaarden kon hierover tijdens de meeloopdag zijn zegje doen tegen de bestuurder. Ik heb al een paar keer dus zonder zorg, ja, dat was in één keer verhinderd. Door de omstandigheden, ja, dan is het klaar. Hè? Dan krijg je geen zorg op dat moment, eventjes. Die cliënten zijn blij met het zorgpersoneel dat er wel is. En dat willen ze benadrukken op de meeloopdag. Om 7 uur 's morgens zit ik de krant gaan halen. Dan zie ik de meisjes alweer naar de overkant lopen of op de fietsje stappen om de wijk in te gaan. En dan ben ik toch heel blij dat ze ook mij komen helpen. En bij die thuiszorg komen er de komende tijd dus ook bestuurders mee. De meeloopdagen blijven vaste prik. Het bleef vandaag droog met vooral in de ochtend redelijk brede opklaringen en zonneschijn. En dat leverde ook weer wat fraaie beelden op. Met nog wel een vrij krachtige westelijke wind die in de loop van de middag wat minder sterk werd. Daarna werd het in de loop van de middag geleidelijk wat bewolkter.
Maar in de loop van de namiddag en avond kwam de zon er weer eventjes terug. Ook vanavond en vannacht zijn er wolkenvelden en opklaringen en het kwik zakt tot ongeveer 8 graden. Morgen krijgen we te maken met een frontale storing over België. En ook in Zeeland krijgen we daardoor af en toe te maken met wat regen of motregen, met name in de ochtenduren. In de middag wordt het geleidelijk droog en krijgen we ook nog wat zon. Het is wel aan de frisse kant met maximumtemperaturen van 10 tot 12 graden. Maar dat gaat in deze week ook wel veranderen, want we zien de temperaturen de komende dagen stijgen. Dinsdag wordt al een hele aardige dag met veel zon bij temperaturen van 14 graden. Maar op woensdag en donderdag stijgen de temperaturen richting de 20 graden en is het vrij zonnig. Wel krijgen we vanaf donderdag aan het einde van de week weer wat wisselvalliger weer. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.